Ik ben Alexander Oostendorp. Ik rij een Renault Laguna uit 1999. En ik verwacht dat hij tussen de 90 en de 100 pk heeft. Hij zou 98 moeten hebben officieel, dus ik hoop dat hij in de buurt blijft. De auto is, toen ik hem net gekocht heb, is hij gereviseerd. Want toen bleek dat hij wat motorproblemen had. Hij verbruikte heel veel olie. En hij gaf op een gegeven moment vrij veel rook. En toen hebben we hem naar een revisiespecialist laten brengen. En die heeft de zuigers vervangen, de cilinders gehoond en een aantal andere dingen gedaan. Dus hij is weer helemaal op orde, verwacht ik. En sinds die tijd heeft hij ongeveer 120.000 erbij gekregen. Door mij erop gezet. En ik denk dat hij vrij netjes is. Dus ik hoop dat hij goed doet. Wat hij doet. Mm-hmm. Blauwe lijn is vermogen. Kun je de linkerkant aflezen in pk's. Ja. Zwarte lijn is koppel. Kun je aflezen, zeg maar, aan de rechterkant. Ja. Dus je doet 180 newtonmeter koppel. En om en erbij, zeg maar, de 84 pk. Nou, ik vond het in ieder geval erg leuk om te zien. Hij had ongeveer 8 kilowatt minder dan officieel. En dat valt reuze mee. Zeker als je ziet dat hij toch 280.000 op de teller heeft staan. Ik had met de motorrevisie wel een beetje verwacht dat hij misschien nog ietsje dichter tegen het originele vermogen aan zou zitten. Maar al met al ben ik behoorlijk tevreden over hoe hij het heeft gedaan. Eigenlijk doet hij het redelijk goed. Hij is een kleine 10 pk ongeveer kwijt aan zijn originele waardes. Dus helemaal wat hij had, heeft hij niet. Maar in principe, het is niet slecht. Dus hij rookt niet, hij loopt gewoon voor de rest netjes.